Het is de grootste zinnenboordrace van de wereld. De Solar Challenge is deze week alweer voor de 5e keer in Friesland. De route start in Grijns en gaat dan via Drachten-Snits uiteindelijk naar Haas, dat ze tongensje de tolships in komen. Sneun is de finish in de Prinsentuin in Ljouwert. De zinnenboorten zijn door de team zelfs betocht, ontwikkelen en bouwd. De volsluitende Solar Challenge Caravan bestaat uit 350 mensen en goed 40 teams gaan de strijd met elkaar aan. 15 teams komen uit het buitenland, als Bahrein, China en uit Amerika. En alles draait maar om één ding. Waar helpt de meeste kracht uit de zinnen en wordt de winnaar van de Solar Challenge 2014. Moas betiet bij camping Pasveer in Luijngeer bij Snits. Het team van ROC Snits is dwaande maar de skeer. Want dit was de juiste joen tijdens de sprint. De Solar van het ROC het de sokken erin, maar dan in één verliest de piloot de macht door het stuur. En hij had blijkbaar iets onder water liggen, een tak of een poeder. Ik ga een tik achter me. En voordat ik het in de gaten hier squadde de hele boord op zijde. En weet ik geen houden meer om. Dus we konden net meer sturen, helemaal niks meer. Ik heb gas al even om, maar de boord hier natuurlijk een gang van 30 km/h. Dus dat zet ik nog wel even terug. Dus, ja, want het weer een beste klap. Ja, het weer een enorme klap, klopt. We weer nog op draagvleugels doen en de snelheid sowieso nog haast wel 20 km/h geweest. Dus een enorme klap, ja. Nou, de voorkant weer natuurlijk uitbrutsen, de punten. Dus hij rond vol water. Gelukkig weer eens een bekante sponsor van ons die sprong gauw op het boord, had het touw pakt en we ben gauw afgesprongen, hebben we de voorkant omheen getild. Dus hij gewoon net hurtig vol. Dus toen weten we klaar. Het is al hier goed gaan, maar toch de lekkage wie het wel een gevaarlijke situatie. Als je het water bij de accu krijgt, nou, dan is er geen houden meer aan. Dan hier is kwartvloeding krijgen en dan weer er al brand. Maar dat is gelukkig net gebeurd. Als er echt van achter serieus water maken, moest ik gewoon uitspringen en voort. Dan, ik kies hem alleen nog dan het boven water houden en dan gaat het gewoon mis. De Solar is er heel nog klaar voor en gaat op naar de start. Ik doe het weer bij de Wetterparten in Snits. De route gaat dan via Balzert naar Haas, dat ik de tolships binnen. 5, 4, 3, 2, 1. Op naar Haas en het hield ik van Gerard van der Schaar. Hij is de absolute koprenner van de topklasse, maar het Klavis Private Energy Team. Het ROC Snits is dan goed op wijs. In Arem zeggen we dat het helemaal misgaat met de TU Delft. De Solar laat na de bregen helemaal stil, want er laat een heel soort rotzooi in het water dat al hier in de schroef te lanen komt. Ze kennen het toch, maar hebben de boel vol stikken. Dat hield ik voor het topfavoriet van het Energy Solar Boat Team. Ik zei even flinke meleur. Hier loopt de was terug. Dat is op de orenkant XA en we hebben het op schroeven rekken. Maar dat hebben we wel krek rugboel gekend. Dus ik zou ontwikkeld eigenlijk dat die derde knik hem had kennen. Nou, dus ik zou je zeggen, wel dat een reserve nice, maar toch moet is dit wel goed. Want dan hebben ik weer reserve. We maken het nou en dan gaan we van het volgende succesboek zoeken. De organisatie het letter besletten om de laatste kilometers van de etappe te crossen.